Meisken, het is jouw vieven. Welkom bij. Ik ben Simon van Stijnvoorn en dit is uw showgirl Anna Bo. Wat ziet er weer fijn uit. Dank u wel. Ja, we hebben er mooi waar bij. Even de stand van zaken. Alles is onder hang. Dat betekent Bram en Willem, ja, die scoren beide vrijwel even goed. Bij die ene onderdeel wat beter dan de andere. Maar over het algemeen zijn ze evenwichtig om elkaar. Hoe het jood oor in de cel weet ik niet. Ik kan me voorstellen dat je hem lieke spont vinden als mij. Steeds ben wij nog een beetje bij u, want wij hebben juist wel wat te volgen, hè, Doe en ik. Daar hebben we het verder te doen. Ik zeg, we beginnen los, we beginnen aan tafel. Nou, je hebt daar bekaart ik mooi om. Jazeker, maar het is joh, een feest. Ja, het is zo mooi. Wat vind ik het hier gezellig. Ja, wat een meisje. Zo'n brotte meisken en de zinnen erbij. Oh, bij een Och, wat zo heb je een mooi. mooie dag. Ja, maar het ik is heb de advocaat mooi om, want ik wil er joh dingen op nemen. Want het is zo'n feest, joh. Ja. Maar heeft het ik vernomen van de mannen op een boer? Oh, bij een heb ben je je al je drokters op het dik. Nou, ik zou het hier te beleven is. Ja. Het zijn wel al je verdocht van je dwarfversen, Ja, denk. en Nou, het is, fantastisch. Zonder man ik vrijkomen, joh, wat taakst. Nou, ik vind wel dat het mat, hè. Ja. Wat stelt het nou voor? Zo'n kratje op een peel. Nee. Je maakt ze net zo'n drokters van mooitje. Nee. En ik heb van de week ik jongen, maar die bijen alle, ja, die lietse bijen. En dan Oh, denk ik, ja, wat prachtig, ben er nog een prot leven goeie bijen? Ja, het zit hem in prachtig. opvoeding dat het letters zo misgeet, nou. Ja. Want ja, dan krijg je dat probleem. Ja, maar er wordt er nog wat de dupe. Daar wordt over de dupe van. Nou, in die bijen maar die flessen, dat Oh, wie dat ook is zo mooi, hè? Oh, ben je wat heb je ervan genoten? Het was zo'n mooie week en wie de pizzie. Ja, en wie de pizzies, jongen, nou, die wie ik zo druk dwaande. Ja, die- En dan die vrouw, maar die peel. Ja, nou, het begrutte me samen dat meisje, hè. Ze kwam je Sarah deelt zo laat in het ziekenhuis, zeg maar hier. Nou, maar het Ja, ophouden. begrut, het Ja, is want ik dacht nog, ik zal het proberen. Wij hebben een peel in de tuin met hem denken. Ik denk, daar wil ik hem heen. Maar Nou. het had me net voldingen. Ik liedde de bedellen in een spagaat. Oh, ik kon net weer lieve. bij de tijd komen. Nou. En die hoen maar belaffen maar stinken. Oh. Ik dacht, die hoen. Wat ik nou? maak die hoes, want we hebben een hoen. En als Nou, meester hou nou, alles ik- eronder. Hou nou eens op van die Emily. Ja, nou, maar maar zij even is. ophouden. Maar we gaan nou naar de boppenslag direct, want we willen een burrel, hè? Ja. En daar is het altijd wel gezellig. Ja, zo ben je. Nou, wij gaan direct. Ik ben natuurlijk daar aan tafel en Ja? Marie, hoe is de juiste rol? Maaike! Ja, Maaike, Ik zeg Marie. het elke keer, doe ik geen skimmy nog. Ja, maar En vannacht helpt mijn man bij bellen. Om wel weer trein heel moeten sliep. Hij zei, het spiet me, het spiet me. Nou, hij zei, het spiet mij net. Want ik heb hier die ring, Hij had hem betellen en ik verkeer hem. En dan ben de centen. Van mij. Maar ik heb hier te komen misschien wat advocaten. de advocaat. Want ik heb het papier nog even rechtscheiden. Dat, Dan wil ik het even over ik ging net over die hoort hier vragen. Wat heb ik alleen? Nee, ik wil nee, even nee, met mensen nee. praten. Wist, het lijkt het mij zaak dat we dit verhaal van Dijk even misschien nog de uitsturingen oorlezen ons dwarpsomdenker, want die hebben natuurlijk Jorke aan tafel. Van harte welkom, Varken Voorzichtig. Dank u wel, dank u wel. Van de meesten thuis, Varken Voorzichtig is sociaal hulpverlener in het Dwarpke Minnetske. Iedereen hier op tribunes die kennen hem. Maar ik kan me voorstellen hem thuis nog net kennen. Hij had onder andere de bestsellers schreeuwen Het Giert Neet in de keet. Man komen van mooie peel, vrouwen van de Bietenbult. Ja. En natuurlijk het laatste boek wat Joost Skruun heeft van varenstress. En dat gaat volgens mij over risico's van het te betiet bleedstijlen van de band on Oranje Nationaal. Hè? Nee, Oranje Minnetskeer. Klopt. Ja. Maar in ieder geval, meestal hiet vaak ik een welkom. Dank u wel. Ik ben blij dat ik er even zitten kan, denk ik. Jou binnen dwarpsomdenker, maar wat doe je ook nou zo al in zijn dwarp als Minnetskeer? Nou, ik denk overal om, zeg ik maar zeggen. Ik ben door de gemeente omgesteld om de minstkeers maar raad en daad bij te staan. Zowel sociaal als emotioneel de balans een beetje in het dorp te houden. Ik kom bij de meesten thuis. Het 2 juni in de week inloopsprek in het bushockey voor hier bij de kinderboerderij.
En ja, nou ja, goed. Zeg maar, ik denk overal om. Hè? En ik schreeuw ik nog een column elke week. In Nijsdag in het dorp. Juist. Maar hij er nooit in komt, maar ik schreeuw toch. Hè? Oh, oké. Dat zit dan een keer lukken, denk ik. We horen hoop, zeggen we steeds. Ja, Maar wat maakt je nou zo al mooi? Van alles. Bijvoorbeeld, van de week heb ik een man van Beppe Sok heb ik bij me gewoon. Jentje. Ja. Hij heeft er geleerd mee, joh. Hij zegt net maar zitten, hij viel me in de zak nooit, maar geen pen te beschrijven. Ja, hij wilde eigenlijk al een arnhembroodje. En ja, daar mag je er wel even tijd van nemen. Ja, dat kan je net zo in een oor afvliegen. En hier dit misschien, maar die jongens ik oors matten. Wat vind je daarvan? Maar de jongens, Ja. Willem en Bram bedoelst? Ja. Ja, Willem en Bram, dat is, daar ben ik nou maar bezig. Ik denk die jongens maar vrijkomen. Dat kan het ook zo. Zo'n week, ik bedoel, dat gaat je net in de koude kleren zitten. Hè? En dat is, ja, je mag me zo denken. Ik bedoel, dat denk ik dan de meesten. Els denkt er zo ervan, maar als me zo denken, dat betekent ze ook net. Hè? Dus dat, ja, klaar, ik bedoel, die jongens, ja, wat die zijn zoeken bij die jongens, wat moet dat worden? Dat denk je ook. Hè? Dus morgen we jou denken van, we moeten als donders in dat ze vrijkomen. Als de sodabliksem, en ik denk janken de sodabliksem zien, dat ze vrijkomen. De motorriedende rechter wil de krees opstaan bij het einoordeel, dat de dadelijks uitspreekt. Bij Kapergeesje wordt er wakker knipt, scheert en poetst. Oh jee. Goedemorgen. Jongen, je zit meer. Dankjewel. Mensen is in spanning. Mensen voeren actie bij het kerken, bij Bram en Willem in het hoenegat zitten. Kindsa? Het rucht in er kleer voor. Nou, helemaal in zit. Nou, dit gaan we de eerste helft, jongens, hè? Ja. Straks de tweede helft weer. Nee, want we kunnen de tweede helft spelen. Want we moeten naar Bram en Willem. Omdat die dan de envelop jammer van de zin. Welke envelop? Deze. Oh, zo. Maar je mag naar de tweede helft voetballen. Nee, we kunnen net voetbal. Oh, je hebt samen net voor te nemen. Je mag de tweede helft voetballen. Hey, Jeblo in. Wat mag... Hey, Jeblo. Hebben je met je? Hier is het jet van een flessenactie. Nou, dank u wel. En dan kun je net door de bank. Wij willen het zwart hebben, maar dat moet je hem net vertellen, hè? Ik heb een fles, maar die mag nog wel even inleveren worden. En ik. Komt helemaal goed. Wij volgen hem vol. Ja, meestal het wordt je nou stiller en stiller. Want dit is nou wel de climax wat wij de hele week in het afwerken hebben. Zowel Bram als Willem is keurig in het pak meestal. Dadelijk zullen we hier wat Jens mee je van te zeggen hebt.
En zullen we ik zien wat jankert en jankert voor de heren betekenen kennen. Orde. Stilte in de rechtszaal. Deze zaak is zo helder als jongen en eeuwen. Het pleidooi wie alleen net uitzoeken. Maar deze heldendaad... Rechter, zullen we beginnen met de zaak? Achter rechter, ik wil je wat vertellen. We zullen gauw ter zake komen. We gaan je van wat je van de week plak van hebt, in minutkeer het raast naar de protters. Dit hebben wij in uw carrière nog niet mooi maken. Groot onrecht is uw cliënten ten deel vallen. Oké, ze hebben wat verkeerd in. Dat kennen wij zelfs net bij recht Emilie. Maar hoe het daarna met hun omsprong is, het is bij de wilde spinnen om te houden. Ze binnen in de bloei van jeugd knakt in het hoenegat. Moeder zielt de jaren achterlitten in barre omstandigheden. Alleen nog soep en brei, een week lang. En dan de vernederingen. Oh, de vernederingen. De vernederingen. Onder het eeg van de hele minneskeerste bevolking. Onder de schandpaal nagelen. Hun eigen keet vernielen moeten. De psychische gevolgen, die ben net te oersjen. In neert behalve hun bruidenbroekje. In ijs en ijskoud badtreun. Beide al heel verklommen. Blauwe tjen en piepende borsten. Bronchitis voor het leven. Vreedje Noor, uitspelen mooi boksen. 12 van de beste maten maar ook al vjochtje litten. Mees onterend. En het allerslimste, het allerverskorendste, wat je een grut minneskeerste roeghouwer onderdoen kennen, is ik bad. In een majorettenpakje omhippelitten, zijn oersteen van duizenden en duizenden mensen. Daarbij Matteo in het geval van Bram ik eega voor het feit dat deze jongens in feite nauwelijks vatbaar nemen worden mooi. Wij hebben een jongen aan tafel zitten die dit alroende weken observeren had. Nou had het door mij, denk ik, ja. Vatbaar. Bram, nou, dat kan kwaad wijzen, dat is er net. Maar ja, Willem ook net. En eigenlijk net hier aan de tafel of dit bij mij op visite komt. Ze ben al knettergek in het dorp eigenlijk. Ja, net hier niet ergens nooit denk. Dus ik denk, net hier is het vatbaar. Dus ik denk bij mezelf, ja, die man maakt gewoon vrij. Dus, rechter, wij binnen van mening dat er vrijspraak komen moet. Het recht moet zegevieren, de mond moet vrij. Wij kunnen dit net langer onzien. Weet je wel wat dit mooi doet? Wij hebben ingevoeld. Ja, zeker. Wij hebben ingevoeld. Er ben nog twee. Er ben nog twee. Doe wat. Kom op. Wie? Meesken. Ben je de meesken van Holwert? Ja, we zijn de meester van Holwert. Dat wil je maar eens. Oh. Je hebt zo'n dan het stokje op, Helly. Ja, we gaan even op het stokje op de helling. En toen zijn die beide aardige mannen van nou, kom er een buis in de caravan om een tastie. En toen lag een boel in de hand. Heer. Die zit terug en zie maar wat erop staat, weet ik wel. Maar ben je heel bloed of ben je verbaand? Ik ben heel bloed. Oh, gelukkig. Dan heeft die man je op die trekken. Ren. Hartstikke mooi dat ze dat dan al doen. Ik hoop dat dat in hun voordeel werkt.
Hey, wat game voor de tweede of derde prijs? We gaan voor de eer. Voor de eer. Nou, dat vind ik heel sportief. Meisken, ik hoop je dat je na je weekend een brood nog te willen hebben. En zet hem op in der in Holland. Tot over. Bedankt. Mag ik even stilte in de zaal? De uitspraak is voor mij heel duidelijk. De heren, beide, vrijspraak. Meisken, dit is fantastisch. Dit is fantastisch. Bram, wat is als eerste dan? Nou is Vrijburg. Ja, nou ja, ik heb mooi vrouw misschien een midweek naar Holwert. Een midweek naar Holwert en do Willem, en do. Ik heb mooi Patricia Peel, wat is Loont daar? Oh, wat is dit schitterend, jongens. Jongens, hij hem er wat nog in. Wat ben je weer blij? Net emotioneel. Oh, jongen, dit is geweldig. De mooier hier, ik het net verwacht. En wat heeft hij voor mooi hier te doen? Wat hij staat uit de kast lutsen? Hij stikt, oh, de mooiste boer, de leukste boer van Nederland. Nou, voor de vrouwen thuis, doe er wat mooi. En doe ik geen Willem, want Willem is ik een vrijgezel. Hey, ik denk dat het tijd van muziek is. Wat doen we nou mooi? Ja, er moet feest komen, er moet muziek komen en nooit in de boppen. Juist, we moeten nou een dik feest van maken. Nou, net meisje, kom op. Zet maar in, meisken. Het is tijd van muziek. Ja, meisken, dit is fantastisch. Wat hebben wij hier een mooi hoorde. Het is een feest in Minneskeer. En iedereen is blij. Ik kan alleen maar zeggen, ik jou me even naar voren, naar de camera. De meeste mooiste er even een prachtig feest van. Wij hebben er oorswit in Minneskeer. En ik kan alleen maar voor de rest hier in de dorpen zeggen. Meisken, zet hem op. Wij hebben prochten nog te willen in de Minneskeer. Wij hebben emotioneel wat van maken. Je zult het, je kent dat dit. Misschien voor de tweede, misschien voor de derde prijs. Maar ik weet, je kent het. Je zult misschien denken van, hoe hij het hoorn? Ik zal hem vertellen hoe ik het hoorn heb. Ik heb mijn beste maten bij me geroepen. Mooi per fles in Berenburg. Hebben wij dat een peerjong uitdacht. Kleden details meer laten komen. Maar je ziet wat voor mooi product dat je deel zetten kennen. En Jim kent dat ik. Jim kent dat van warm doen. Ik wil hem niks verklappen. Maar als je hem dit beter kennen, dan ben je een toppers. Wij gaan haast nu de uitsturing. Na een weekend, jou weer 5. Ben je hem er weer. Verder door het warm Holwert. Stiepje Holwert en de rest hier in het warm. Jou weer 5 op deze stuur. Bedankt, wat zien. Goed na een weekend. Sinds Jankert ben je blij? Ik ben heel emotioneel voor deze geweldige uitspraak die de Ruchter hier had. En kun je misschien even apart mooi... we hebben het huwelijkse probleem. Zijn wij even apart? Neem even een plak. Ga even zitten. Want het is natuurlijk zo. Wij hebben natuurlijk een groot probleem. Mooi de heer Marco Marie en zijn vrouw. Marco Marie en zijn vrouw. Kun je misschien zelf even vallen en wat jouw bedoeling met deze man is? Want het is uiteindelijk jouw probleem. En net het min. Ik wil graag een heel soort alimentatie. Ik wil graag een heel soort alimentatie hebben. En ik wil het huis graag horen. En kun je dat gratis helpen? Ik moet eerlijk wezen, ik ben te emotioneel om er nou goed door nooit tegen te beginnen. Ik ben zo blij voor deze vrijspraak. Ja, maar dit kan net wachten. Dan moet je nou helpen. Ik kan net wachten, want ik ben nou mijn zin van hebben. Ik word van die man houden, We zijn nou even maar een feest bezig, maar wij zitten wel even een zin naar de uitsturing en dan nemen wij het even mooi en dan komt het al even weer. Wat nou? Stil even net worden. Dan moet je nou helpen, ja. Die wil graag bij de Rome hebben van de centrum. Wat nou dan? Op mijn broer ben je de goal, maar ik kan er niks van. Maar je maakt je net al moest uit.
Dan mag je net omstellen. Help me nou. Dan mag je wel helpen. Ik neem hem maar hoor. Je komt er wel uit. Je bent eruit, hè? Nee, we zijn er nog net uit. Waar binnen de pakers? Ik zie je de pakers. Ik wil even met de pakers praten. Want die hebben een grote werk verzet. Wij binnen de pakers. De man waar de caravan versloopt is. En de man waar het Elseneer van toch van. Nou, die lappen ze nooit weer op. Die lappen ze nooit weer op. En toch is het lappen. En toch is het lappen. Die zijn Willem. Wij ben je. Wij ben die man. Hij is er weer per vrouw. Juist. Hij heeft met drink al even van afgebracht. We gaan naar de camera. Maar zullen eens even jaren hoe het nou de monsters is. Dat wordt heel mooi. Jim hebben het er van afzwitten. Hij met lap, jongens. Jim leven nog. Ja, zeker. Ja, wij zijn er best voor uitgekomen. Hoe heb je dat nou horen? Wat is er nou in de fik gooien? Ja, dat toastjapparaat, hè. Toastjapparaat, wat heb je hem uitgevoerd? Ja, pakken. Ja. En dan flut met dat ding in de hand. Want ik zou maar dat de sodemie eruit. En dan ben je wat in paniek. En per ongeluk hebben we die oren bij de zetel in. No? Nou, sasjeurmeisken. Een ongeluk zit in een lietshoekje, zelfs in Minneskeer. Wij zeggen nogmaals, we hebben een prachtige mooie week gewoon. Deze man, daar geven we je naar, thuis is ervan. Daar hebben we nou inmiddels genoeg zin van binnen. En bedankt voor het zien.